Dus dit is het boekje van Heid. Ildo en had een beetje dezelfde fascinatie van de voetbalclub die Heid had. Bij zaken en ik het net helemaal mee eens. Waar zou je Ries in denkst? Nee, dat is slecht. Maar de flesje goed je kan wel. Kelly is slecht. Kelvin Stengs is Ildo een beetje. Zusje. Zusje het Riesje. Zusje toen dan. Wat een boek, kijk jong, allemachtig. Ja, die oren zitten wel, hè? Oh, ja, ik had hem. Echt. Mijn vlechtjes. Is dit hem net? Ja, toch? Oh, dat Stengs net. Nee. Ja, toch? Nee, je gaat nog wat zien. Vlechtjes. Ah, ja, je laakt het. Dan is het wat leuker, hè? Die oren zijn heel... Toch?